Op nee iedereen van harte welkom bij de trainerdij van Dogert van in Dorp. Je live uit Roegeham. Je hebt zo hier achter me de famkes al hen wegvleien van de vereniging Turnlust. Ze zegt altijd, als we plezier hebben, dan gaat het hier snel. En we hebben plezier, want het gaat ontzettend snel. Duik treden. Wat ik krijg zei, je hebt zo me achter de elfvleien. Ik zal even naar de leiding van Café Turnlust om te vragen wat ze het eigenlijk dwang jennen. En zo ondertussen zal je troffelen. De leiding zit erbij om ze in de gaten te houden. De leiding is Geraldine. Geraldine, zie ben je er ook bezig met springen? Wat ben je van plan? Nou, we springen Pegasus. Dat is een soort plank. En daar doen ze alle keer keuze op. Ze laten je het alle keer een bepaald aantal dingen zien. Was bijvoorbeeld op een Pegasus de kerst. En is dit niet nog een sprong die je hem door of zit er nog meer sprongen straks in? Verschillende sprongen in. Ja. Ik ben even verschillende sprongen. Ja. Nou, naast de Café Turnlust heb ik nog een streetdance groep. Valt ik onder Turnlust. En die liet ik tegelijk met de gymnastiekvereniging de keuzes zien. Ik zou zeggen, Droegeham, je bent mijn groot publiek hier. Allie een hartelijk applaus voor Café Turnlust.
En Droegeham, ik denk het is een hartelijk applaus voor je, hè? Voor zowel de gymvereniging als de streetdance-groep. Naast deze fantastische gymnasten die hem krijgt jongen haar achter mij, hebben we als toetje, speciaal voor de kijkers live, nog 2 gymnasten. Dit is namelijk de Acro Gymgroep. En ik zou allereerst Wilma de Vries even naast me gaan willen, want ik wil even vragen, wat had Acro Gym nou precies in? En waar ben ze? Wilma, je bent Acro Groep, je bent nu de 3 persoon. Ja. Wat gaan jullie precies doen? We willen dus acro-oefening zijn, wat we normaal gesproken altijd doen op mijn wedstrijden. En je bent maar 3 persoon. Hoe lang ben je mobiel qua? Sinds 2009, dus nu 3 jaar. Ja. 3 jaar. Ja. En in die 3 jaar, heb ik al prijzen gewonnen of toernooien meedingen? We hebben verschillende prijzen gewonnen. En we zijn nou zelfs dit jaar verder kwam, want we zijn nou terugkwam naar de hele finale van het Nederlands kampioenschap. Naar de hele finale van het Nederlands kampioenschap. Ja, dames en heren. En thanks, meisjes, je maakt een kans op in die hele finale van het kampioenschap. Ja, ik hoop het natuurlijk wel weer, doe je best. Zeker. Nou, we zullen zeker nog meer voor hem jaren. Acro Gym is misschien net heel bekend. Kerstin kwart even uitlezen wat Acro Gym inhoudt. Acro Gym is een combinatie van acrobatiek, linegiet, kracht, balans. En dat wordt zeg maar in de vorm van dans op muziek wordt het sjanlitten. En normaal gesproken wordt het op een vlier van 12 bij 12 sjanlitten en nu doen we het op 6 bij 6. Ja. Een protte elementen combineren dus. Alles gaat goed lukken, daar heb ik het volste vertrouwen in. Ik zou zeggen, een protte succes. En nogmaals, een hartelijk applaus, dames en heren. Ja. Dan heb ik inderdaad een groot applaus voor u. Nou, ik vind dat fantastisch, want u had vooral de balans en samenwerking zoals die heel mooi inbron. Wie gaan ook terug naar het filmpje van de dag. Normaal hebben we een stukje over de geschiedenis van Droegeham. Joet hebben iets compleet ons. We gaan namelijk met een groep van 15 jongeren naar Ethiopië om daar een dorpshuis te bouwen. En hoe we daar komen in Ethiopië, dat laten we nou channel in. Atsma. Ja, de minister van Bouw en Boet in Friesland. Ah, collega Solowezi uit Ethiopië.
Wat zei is er een ram gebeurd, maar wat dan? Je hebt dwarshoezers omwaaid. Ja, dan kan ik me voorstellen toen er een probleem had. Maar ja, wat is nou die vraag? Wat die ik cent naar voor een nieuw dwarpshoes? En mensen die het bouwen kennen. Ja, maar waar zou ik daarvoor vregen maken? De naaste is crisis en mensen in Friesland gaan een tweede auto ekkelverkeer maken. Boeten dat, wie weet, het paard in Ethiopië, ik net echt. En de taal wordt ik lastig. Ja, dat is inderdaad jammer. Maar wacht eens even, ik weet wel een team die je misschien helpen kan. Dat binnen Dutch Buddies, je droege ham, dat ben echt een diehards. Ik zal even in mijn boekjes in, wat ik het nummer vinden kan. Momentje. Ja, hier hak hem al. Wist wat, ik verbind die voort even terug, dan scheelt dat alvast er in de kosten. Momentje. Ja, mooi hè? Ja, maar Tjitske van de Dutch Buddies. Ja, hallo Tjitske. Het is mij de minister van Bouw en Boeten Friesland, Atsma. Ja. Een project in Ethiopië, dat is wel heel veel boeten Friesland. Ja, nee, maar verbind hem maar terug. Ja? Rest en mij, alvast bedankt. Jo. Doeg. Ja, het is met Tjitske van de Dutch Buddies. Ja, ik had jet van de minister. Ja, oké, het hele gebouw is wat. Nou, tuurlijk wil wie wel helpen. Ja, wie haalt letter nog wel even contact. Prima, bedankt. Doeg. Een project in Ethiopië. Ethiopië, oh, dat is wel heel veel voor, hè? Ja. Maar dan maken we wel heel wat vrijheid. Hoeveel hebben we nodig? Ik denk dat we wel €40.000 nodig gaan. Ja, misschien moeten we dan de reis zelf betalen. Dat is misschien de helft. Dus met Oh. 20.000. Ja, nou dan kunnen we mijn acties wel bij elkaar krijgen. De mensen die droegen ham vast wel helpen. Ja, versel, verkeerd, volleybal, Autowasje. mestactie. Maar wat doen al die camera's hier? Oh, die camera's, die ben van de meester van Omroep Friesland, door het verdiend dwarp. Oh, maar dan kunnen we meteen van de gelegenheid gebruiken om de mensen te vregen om te helpen. Dat vind ik. Dus mensen die sjurren, wie kan alle hulp opbroeken. Die mensen in Ethiopië kunnen dus hulp ik opbroeken. Dus als je bijdrage kennen, dan hebben we dat heel graag. Ja, mensen, het is een hele verantwoordelijkheid om van de minister van Ethiopië de opdracht te krijgen om daar een dwarsgebouw te zetten. Mocht je nog meer informatie willen over het project wat we in Ethiopië hebben, dan kan je even gaan naar de website www.drogeham.com. Ik heb een moeilijkere website naam net. We gaan nu inmiddels over naar het inmiddels verste rubriek van het programma. Dales Plak had voor u een damwedstrijd organiseren. We schakelen u naar Dales Plak om te zien wat ze hier doen. Joort de damwedstrijd tussen Ilke en Karel. Winia, het gaat maar best van jou zaten zien. Ja, correct. Ik heb me in de skeren en ik zal wel takken kniepen. Eringa, hij houdt er nog wel wat vertrouwen in. Nou ja, zolang het er hout is, is er hoop in, maar ja. Nou, we gaan verder, joh. Karel had Hanny en Henk als secondant, dus misschien dat die beiden nog wat van hem betekenis kennen. Maar wat dan Alex daar? Blunder! Nou, verdwijnt elke zijn dam. Het wordt zelfs een beter dam. Waar is ons zet, Elke? Doe meist, doch eens wat moois. Deze. Zo. Zo. Hier staat net jongen, Elke. Nee, doe smarrige minkukel, oorzetter, valspeler. Ja, nou binnen de raap een keer. Elke rekkert alles kwijt. Doe bist een valspeler. Dat is een rotzak. Ja, ik ga nergens... Ja, misschien die Google je weg, maar ik ga nergens onwest, Elke. Echt net. Wat verdikke me. Weet ik hier damhellen, weet ik die nog bloeien? Hypnose van vriendschap. Hypnose van vriendschap. Ah,
Geweldig, Johan, wat jij hier bent. Geweldig, Ja. het was hier een grote ellende. Oh ja, dan verklaar ik deze partij voor je mensen en zijn jullie weer vrienden. Joepie, ik ben Johan de Jongensvee. Geweldig, Ja. Johan. En ik heb de hypnose van vriendschap. En dus, bij dank aan Johan de Jongensvee, is deze strijd toch weer goed aanroen. Ja, maar mensen, het redt altijd de hand met de man van de Aldersplak. Gelukkig gaan ze Johan de Vee, want die maakt alles goed. Wat een sportieve jongen is dat. Nou, je snapt, het is een heel georganiseerd, hè? We gaan van Turnien oer naar Damjen, van Damjen gaan we oer naar Stichting Geboetengebied van Droegeham. Ze let dus bij al je bezig zijn wat Droegeham te bieden had rondom in de boetengebieden, waar je met hindersrennen kennen en wat ze graag gaan willen. Degene die je straks wat meer hierover vertellen gaat, is Tom Krol. Ik zou zeggen, geniet van de beesten die voorbij komen en jou zeg een hartelijk applaus. Tom, het werd er zo'n ding. Oké, Jouke. Hartstikke mooi, Jouke. We hebben van alles in Droegeham om van te genieten. En nou, dat gebeurt hier een beetje volop. Ik heb hier om me heen zocht, stralende gezichten, stralende omgeving en mooi waar, want daar gaat het eigenlijk zo om. En wat willen we graag? We willen graag dat mensen vanuit de gemeente en van buiten de gemeente genieten kunnen van het mooie van Droegeham en de omgeving. De Lits en Lauwerstocht, dit zijn enkele deelnemers ervan, die door mij, die gaan over de zandpaden terug het gebied in Droegeham en verkennen de omgeving. En ze wil ik nog wel een stapje, want ze worden gesponsord door de middenstand van Droegeham om deze route te rennen. En nou is pland op 20 mei, hè? 28 mei, weer verkeerde datum. En er kan nog een PME's mee doen. Dus als deelnemers nog idee hebben om mij te doen, zie je Lits en Lauwerstocht op en doorgedroom mij. Ja, dan kunnen we wat met z'n allen eten. Dan kunnen we de hele zicht vastknoopje. Nou, dat is inderdaad een punt die ertussen niet zit. En de Qualitaria wordt sponsoren. En leerlingen van AOC Friesland, van Halle Instituut, die organiseren de route. En we hopen dat het dit hier ik een hartstikke goed slagje zal. Jinne maar hinnen. Lekker eten, succes. Ja, Manuela, heb je klaar? Ja, ja. Het is niet, hè? Ja, meesten, de hinders, dat is net het enige wat we hebben. We hebben hier skiep. En die skiep die komen weer aan. We hopen dat ze een beetje achter Tom aanrennen willen. Wie weet het net. Maar we hopen voor, hier komen ze lang. Ik maak ze weer paard, want ik ben bang voor skippen. Succes! Het is altijd een tour om aangekondigd in beeld te komen. Nou, wat we het laatste doen is net alleen nog met hinders, maar ik met skiep. Terug is het gebied gaan en het gebied verkennen met skiep. Nou, Manuela die rent voorop en die probeert ze in toom te houden. Het idee is om met een kudde skiep terug Droegeham en omgeving te rennen. Hier, Manuela, nog eens een keer. En hier nog eens een rondje. En met die schaap, met die skiep, de bermen op te eten. Want het was zo heel mooi wezen om het green wat je groeit te onderhouden met skiep. Nou, we hebben al 2 jaar proberen en er zijn een paar inwoners van Droegeham die mij west werden. En het jonkje die zei van, oh, wat is dit genietje. Van, mij die skiep, bij de bermendel, opeten. Nou, en ze waren bang dat ze poepen zoen, maar ze doen het helemaal net. Het gaat hartstikke goed. Zelfs de koren van de cameraman wordt netjes hoe heen sprong. Wat ik heel mooi was om een schaapskooi hier te maken en op die schaapskooi alles kwal ben uit te nodigen en te zien van wat gebeurt er met een skier, wat doen we dwang, hoe worden lampjes geboren, een lammetjes daar. En nou, naar mijn betekent, met dit meesten en toeristen naar uw mooie plek, Droegeham en omgeving te lokken om te zien wat is hier al hier moois in de omgeving. Ja, maar Manuela, hopelijk gaan ze allemaal mee. Even rammelen. Dik skier binnen net verneem. Ja, doe maar. Sabri. Zware haren op vlakken. Perfect, zie je door wat ik nog. Oké, dat weer. Hartstikke mooi, Tom, inderdaad.
wie let ik in Droegeham zien dat we net alleen nog binnen het dorp heel actief zijn, maar dus ik buiten het dorp. We gaan nou weer inmiddels naar de vaste prijsvraag voor het onbekende voorwerp. Het is in heel Friesland bekend. Hampie, de hamster, zitten we naast me. Dat is een bekendheid. Er is al een vestkoerskreun, dus het is geweldig. We gaan eerst even naar de bekendmaking van de eerste prijs. Van Juster dus. Het wie antwoord C, het wie een bietenrooier, dus geen bliksemonleider, zat protomeester tochten. We willen graag feliciteren mevrouw G.C. Braaksma Postumus uit Kolm. De prijs van €34 wordt zo snel mogelijk naar uw tas gestuurd. En dat kan je besteden hier bij Nijdro in Droegeham. We gaan nu naar de volgende prijsvraag. Hampie had hem alweer beet. Het PSV-werp. Zou het A, wijzen een kapstok om dasten op te hangen? Is dat B, een laserspanner? Of is dat C, een knieper om hiet en wosk uit het water te halen? Dat heel makkelijk wijzen kan voor de huisvrouw. Wie weet het net, wie zo'n zeggen, stuur het antwoord naar prijsvraag apenstaartje.drogeham.com. En we hopen je wel een protte goede antwoorden te ontvangen. En die check voor €34 naar jouw tar te sturen. Dit weer de uitzending alweer live van u Droegeham. We hopen dat je weer genoten hebt. We hebben een protte diversiteitslitten, gymvereniging, Damien hebben we en de beesten van het boetegebied natuurlijk. Ik zou op nee zeggen willen. Tot morgen op hetzelfde plak, hier op de Kloostermankamp bij Haasmanstraat. Dezelfde tijd van jou 4 tot 5. En natuurlijk ik op dezelfde zender Omroep Friesland. Meest in Droegeham, bedankt en meest thuis ik van het zien.